Bonjour, hier ga ik de oefeningen over l'adjectief possessief uitleggen. Dus we hebben dit jaar al enkele adjectief possessief gezien. Dus de eerste oefeningen zijn herhaling, de volgende oefeningen zijn een beetje nieuw. Exercice 1. Lis la discussion sur le forum, puis indique ta réponse. Dus hier is een vraag. Avec qui parles-tu de choses personnelles? Avec tes parents ou avec tes amis? Dus met wie praat je over persoonlijke dingen? Met je ouders of je vrienden? En dus hier bij toi, dat ben jij, moet je gaan aanduiden. Dus moi je parle toujours de mes secrets. Dus ik praat altijd over mijn geheimen met. En dan moet je aanduiden met wie dat je dat doet. Ja? Oké, dan bij oefening 2 ga je deze woordjes eigenlijk hier moeten invullen. Dus complète les cadres par des mots du forum de l'exercice 1 et puis écoute le prof. En dus ik ben hier de oefening aan het uitleggen. Dus dit gaat over l'adjectief possessief mijn. We hebben er 3 soorten. Mon voor mannelijk enkelvoud, ma voor vrouwelijk enkelvoud en dan hebben we nog me voor meervoud. Ja, dus degene die je hier ziet, die moet je nu op de juiste plaats zetten. Opgelet, voor een vrouwelijk woord in het enkelvoud dat begint met een klinker of een doffe h, gebruik je altijd. Het antwoord staat hieronder, dus gewoon overnemen. Exercice 3. Complète le poème, emploie mon, ma, mes. Dus het gedicht aanvullen met mon, ma, mes. Dus je kijkt goed naar het woord dat achter de handjes staat. Grand-père. Het is le grand-père, dus mannelijk enkelvoud wordt dat mon. En zo ga je de rest van de oefening maken. Exercice 4. Note les noms corrects. Ta famille, dus het gaat over jouw familie. Dus ta mère, wie is je mama? Ta sœur, dus je vult telkens de namen in. En dan gaan we naar exercice 5. Complète le cadre par des mots de l'exercice 4. Dus deze woorden die al gedrukt stonden, die moet je weer op de juiste plaats zetten. Deze keer gaat het over jou. Ja, dus er staat er al eentje ingevuld. Ton ami, dat gaat weer over een vrouwelijk woord in het enkelvoud dat begint met een klinker of een doffe h. Dus dat is weer die ton ami. Maar wat gebruiken we dus voor masculin singulier, mannelijk enkelvoud, féminin singulier voor vrouwelijk enkelvoud en wat voor pluriel. Dus deze woorden die vet gedrukt staan, moeten hier komen. Exercice 6. Complète et cherche les infos dans l'exercice 3. Dus je moet die uit oefening 3 gaan nemen. Dus oefening 3 is hier. Ja, dus je moest zelf wat woorden aanvullen. Ja. Dus, complète, cherche les infos dans l'exercice 3, la famille de Benoît. Ja. En dus son père. Dus je moet hier de naam zetten. Son hilaire. Dus wie is dat? Welke familieband heeft hij? Dan sa grand-mère. Hoe heet hij? Ses enfants. Dus je zoekt het allemaal op hier in oefening 3. Exercice 3. Oké, dan gaan we naar de volgende pagina. Donc, exercice 7. Complète le cadre par des mots de l'exercice 6. Dus je gaat weer naar oefening 6. Ja, en je gaat weer dus die woordjes hier aanvullen. Zijn of haar. Wat is daar de vertaling van? Dus voor mannelijk enkelvoud gebruik je voor père en grand-père wat? Voor vrouwelijk enkelvoud, wat gebruik je bij femme, mère en grand-mère. En dan voor pluriel, wat gebruik je voor meervoud. Ook weer dezelfde opmerking als voor mon, ma, mes, ton, ta, tes. En dus voor een vrouwelijk woord in het enkelvoud dat begint met een klinker of een doffe h. Hier vind je weer het antwoord, dus gewoon overschrijven. Exercice 8. Complète par une forme de mon, ton of son.
La famille Picard. Dus alles wat we nu hebben ingevuld in die kaders gaan we moeten gebruiken. Dus niet alleen mon, maar ook de vrouwelijke vorm ma of me meervoud. Ton niet alleen, maar dus ook bijvoorbeeld ta voor vrouwelijk enkelvoud of te voor meervoud. En son, niet alleen son, maar dus ook sa voor vrouwelijk enkelvoud of se voor meervoud. Ja, dus goed de tekst lezen en proberen het juiste adjectief possessief in te vullen. Dus Lola présente une famille. Dus ze stelt haar familie voor. Dus wat is dat? Zijn of haar is son, sa, se. Het is la famille. Dus wat wordt het dan? Inderdaad, sa famille. Ja? Oké, dan gaan we naar de volgende pagina. Hier gaan we nieuwe adjectief possessief ontdekken. Namelijk ons, onze, jullie, uw en hun. Dus dat zijn degenen die we gebruiken voor meervoud. Ja? Die van jullie en u staan er al. Votre, vos. Die van hun in enkelvoud staat er ook al. Dat is leur. Maar wat wordt dat dus voor hier het meervoud? Dus het trekt op dit, maar er moet nog iets extra bij. En dan voor ons, onze, trekt een beetje op votre, vos. Maar er is 1 letterverschil. Waar ga je die weer opzoeken? Die ga je hier bij oefening 8 ga je deze proberen te zoeken. Exercice 10. Complète par une forme de notre, votre of leur. Dus niet alleen notre, maar dus notre of no. Votre, niet alleen votre voor enkelvoud, maar bijvoorbeeld dus ook vos voor meervoud. En dan leur is voor enkelvoud, hun. Maar je hebt dus ook de meervoudsvorm leur met een s. Ja, dus goed lezen en proberen in te vullen. Ja, bijvoorbeeld de eerste. Hier, discussion, savez-vous bien parler avec un adolescent? Ja? Dus weet je goed te kunnen praten met een adolescent. Ja? Dus wat wordt dat? Ja? Dus het gaat over de ouders. Dus zij zeggen jullie adolescent of tiener. Dus goed vertalen en proberen het juiste in te vullen. Dan, exercice 11, complète les autres réactions sur le forum psychologie. Note la bonne forme de l'adjectief possessif. Dus ook weer hier proberen goed aan te vullen. Deze keer staat er echt een vertaling. Dus ga je kijken, hun, wat zijn de opties? Dat is leur zonder s of leur met een s. Je kijkt goed naar het woordje dat erachter staat. Ja, en zo ga je dit ook weer proberen aan te vullen. Oké, dan moeten jullie ook nog oefeningen doen van poste de contrôle. Dus hier vind je de kader terug met alle verschillende vormen van l'adjectief possessief. Dus mon, ma, me voor mijn, ton, ta, te voor jou, son, sa, se voor zijn of haar, notre, no voor ons, onze, votre, vos voor jullie, u en leur, leur voor hun. Dus hier complète les phrases par les bons adjectifs possessifs. Dus mon, ma, me, ton, ta, te of son, sa, se invullen. Exercice 2, regarde l'arbre généalogique et puis complète le texte par les bons adjectifs possessifs. Ja, oké. Ik kom zo. Dankjewel, Cas. Dat was mijn zoontje. Die komt zeggen dat het eten klaar is. En dus hier ook weer goed aanvullen met de verschillende vormen van les bons adjectifs possessifs. Dus hier moet je alles invullen. 3. Complète par la traduction des adjectifs possessifs. Dus hier staan de vertalingen erbij. En je moet ook de stamboom invullen. En dan 4. Complète par les bons adjectifs possessifs. Dus ook weer alle keuzes. Mon, ma, me, ton, ta, te, son, sa, se. Notre, no, votre, vos of leur, leur. Oké, dit is het wat betreft de oefeningen. Dan ga ik nog eventjes terug naar jullie opdrachtenfiche. Want jullie hebben misschien gemerkt dat daar ook nog bij
nummer 5 staat: Présente-toi et ta famille dans un petit texte. Suis les étapes. Dus A. Je moet jezelf voorstellen in het Frans. Uw voornaam, naam, woonplaats, je ouders, broers, zussen en 2 hobby's. Dus dat moet er allemaal in staan. En je moet dus minstens 4 verschillende vormen van l'adjectief possessief gebruiken. Dus degene die we nu net allemaal hebben gezien. Mon mamé, ton tate, son sasé, notre no, votre vo of leur. Dus dit sla je op in een Word-document of je typt het gewoon ineens in een bericht via Smart School. En dit stuur je dan door naar mij. Oké? Hopelijk is alles duidelijk. Dag!